Deze wien wat het schipje van de hele mannen doet en ik van Johannes Meter van Huzum. Dat zijn lichte schipjes. Dus ja, ik ben wel benieuwd wat er hier gebeurt. Ik heb al wel verwachtingen ik met layout en met lang war. 10 minuten scot gaat nou. Even een alwatje. Ja, daar hing je de 2 gele ballen, dus het klokje ook gelijk zetten. Want daar hing het reed-geel gestreepte vlaggen en dat is vanzelfs zwemvesten verplicht. Nou, dat lijkt me logisch, maar dit waar, maar deze wien op deze mar. Dat is een lietse correctie, want dat is toch wel wat oors bij die organisatie en oren. Het is hier een advies aan de skippers. En de skippers mogen altijd nog zelfs bepalen dat ze de zwemvest nog doen. Ik vind dat wat een nieuwere regel, want ja, veiligheid moet in feite toch boven alles staan. En als een wedstrijdcomité zegt van de vlaggen erin, dan moet de skippers erom. Maar ik twijfel er net aan dat ze het alle ervoor kiezen hebben om toch het zwemvestje maar rond te gaan. Oh nou, sorry Elke, dat wist ik net. Ik dacht al gewoon dat het verplicht was. Maar ja, was toezeist. Maar dit waar op deze maar Atterien over de reling gaat, die zal wel blij wezen dat er wel wat drijfvermogen om zijn lichaam heeft. Je moet het gewoon doen. Die toen ik heb het toen meemaken met de stemming voor het verhaal. Maar goed, dat zie je ook zei ik, iedereen heeft mooi zwemverstand. Als je ook een grauwe ziel, het wel een knikje in de scoort. Maar het lijkt net zo raar, hè. Het is prachtig mooi zielwaard volgens mij. Dat is jou de boot van de Omroep Friesland. In die grote giek van het schip van Siesling, daar hing het bakje. En daar zit dan de cameraman van de Omroep Friesland die opnames maakt. En het denkt erom maar die wegen dat hij Bob en ik wel eens heen en weer kommelt. Je bent van de morgen even op het Diekwest en hebben we even sfeerpreun, want wij zitten hier in de studio en zien dezelfde beelden, maar we shirt net Elsgoedje had reeft, zien we wel. Nee, nou is niet zeker wel, dacht ik. Ja. Layout en ja, de meesten denk ik wel, ja. Die verschillen van volheid, jongen. Ja, dat vond ik wel bijzonder. Dat Pieter, die eigen zoon, had er geen rifje in. Dan zit hij er net doorheen, want die jongens die zitten daar op het water met het scootje van Jereveen zonder reef in het zeil. Ja, nou ja, goed. Dat heb vanmorgen ik even bezocht. En het is een prachtig mooi tuigje wat erop staat. Het is mooi hieven en onder mooi onloeken. Een beetje oors onstrappen. Dat we hier vanmorgen totaal geen probleem. Dus ik had het zo beloofd dat het nou is, denk ik dat het voor hun geen probleem wordt. Oh, dus dan ken zij het oude zielen en was toen dan zeist beneden strak loeken en boppen in iepen. Ja, dan wil de wind weer uit. En dat is toch wel heel belangrijk. Ja, we moeten maar eens zien hoe dat zich ontwikkelt. Hè. Je weet het net eerder als hoe het wel is. En je bent toch, zorgen we toch dat er verschillende keuzes binnen. Had de Ian een fok, ik wat dicht heeft. Ja. En een lieds broekreefje, zoals dat heet. Dat is het allerlieds, een liedstrookje van het grutzeil erin zetten. Dat zeggen we hier bij de hele mannen. En wils de oren de meesten toch de fok vol gaan. Of zullen ze dan maar een orenfok? Nou, ik denk het net. Ja, het kan misschien wezen dat... het is zoals de hele mannen die zeggen, we krijgen die dat hier. Ja, het is een licht schipje natuurlijk. Dat, misschien heeft hij eerder verhouding dan ik wel een licht beetje hoor bij die zware jongens. Zoals hier de Zuidwest ook was jongen. Zwier schip. Het is ook wat moeilijk, hè. Het is, je kan ik net volle voortreven. Want je moet ook wat gang houden. Je moet het schip een beetje in die wegen wat sturen kennen. Dus het is altijd een krek. Ik denk dat zelfs Pieter die het volgens mij ik net naar heeft. Misschien het broekreefje, maar volgens mij zult er gewoon voor vol. Ja. Dus ik net een echt zwier schip. Ja, de grote skippen en dan kerst eigenlijk ze Ljouwert en de Zwan van Langwar en, en de Zuidwesthoeken. Dat zijn toch de skippen die deze dikke wegen wel onkennen. Maar ja, kijk wat Pieter al zei, het zijn hele mannen en Johannes Meter. Die skipjes zijn toch lichter en die krijgen maar die dikke golven, dikke klappen voor de kop. We zitten nog een minuut voor het 4 minuten schot. Even bij de Kottersjen wat er voor baan in hing het, want dat hebben we nog net goed zien kennen. Wat de baan is, hoe die de zilt wordt hier bij Staren. Nou ja, eigenlijk elke weten we het wel, want wij zijn op Mar geweest. En Pieter en ik krijg geconstateerd dat dit een songles is.
Ja, beneden 2 ton, benedenwinsttonnen. Ik ga daar even corrigeren naar. De baan E. En dat is wel verrassend. Want daar hint het van de Moornaloer. Dat is de gate. Ja. En die is hier nog net zo vaak zield. We wachten even op het schot. Dan kunnen wij onze horloges ook even gelijk zetten. 5 minuten, dan is het even door de baan. Nou, wat bijzonder, Verrassend. Elke. Ja. Ja, dat is een verrassing. Wij zeggen daar 2 en Bob en ik 2. Dus maar we hier in dit 7 net zien. En daar wist baan E is dus... De gate. Pieter, nou hij is hem nog net zo vaak zield. Want het is net echt een voorkomende baan bij de SKS. Nee, de SKS heeft er maar wat een hekel aan. De hele SKS? Nou, dat weet ik niet. Maar het is wel een heel gedoe altijd geweest. Maar ja, op Staveren, we hebben hier op Staveren in ieder geval 1 keer eerder gehad. Maar toen weet, het is nou prachtig mooi helder, want je kan Enkhuizen lezen zien. Maar toen hier ik een gate en ja, toen werd het miserig waar. Toen wien ze het spul zo hier voortbracht. Dat ze bij de bovenwinst de ton winnen, dan zegt je skip maken die niet meer. Dus dat, maar we zullen al wat je. Ik vind het wel mooi. Maar zullen eigenlijk, eigenlijk moeten we uitlezen wat Ja, een gate is. daarom. Ja. Lees eens uit. Wat is de gate? Nou ja, dan lezen de 2 ton, de benedenwinst ton, die lezen voor het strand. En daar gaan de skippen op een romreis voor de wien. En dan moeten ze kiezen. Gaan rechtsom of linksom. En dat is de gate. Hè? Ja, dat is voor de het gate. Engels geen Fries woord, maar dat is voor, Nou, een poortje. voor het stek. Ja, Hè? Voor het stek binnen. ja, een poort. En dan gaan ze daar doorheen en dan weer omheen. En dan gaan ze allebei, als de ene bakboord omgeeft en de andere stuurboord om. En dan, beide werden hetzelfde cruiserak omheen naar de Boppenwiense tonnen. En dan komen ze boppen bij de Boppenwiense tonnen. En dan is het net om een tonnen met de gele pets is maar. En dan gelijk weer om. Nee, dan leidt er ik nog weer een spreider. Nou, elke betinkt daar weer eens een... nou, we werden de baan uit elkaar spreidt. En dan om die 2 bopperste tonnen. En dan gaan ze naar beneden voor de wien. Weer naar die gate. Dus een baan die net zo vaak zield wordt bij de SK's. Nee, nou en ik vind het, wat het mooie aan die baan is gewoon dat het cruiserak hast, er werd altijd een soort in gebeurd. Maar ik in het Vlaardewiense rak ben dan nog een heel soort dingen mogelijk. We sjuggen dan altijd die vloot, justerseren wat ik een beetje, vind ik 2 hele mooie Vlaardewiense rakken. Dat het dan toch weer in elkaar scoot. Klopt. En dat is het mooie aan de baan. Ik al ben je even in je voor, je bent nog net zo snel van elkaar af. Hoeveel minuten hebben we nog, Elke? Want Ja. ik zie die ene gele bal, die hing het er nog. En zitten we op 2,5 minuten ongeveer? 2,5 minuut zitten we. En dan gaat het schot voor de wedstrijd hier op Staren. Dus nou zullen ze direct langzamerhand hun plakjes zieken op een lijn. En dit is even wat oors als van een week met die relatief rustige wien. Want Jerk is net even de kop in de wind, het spul maar klappen je litten en wacht je tot het schot valt en of voor het schot even onloeken en eruit heen. Dat ken je net, want die dikke golven, die baan, die zetten die uit weg. Zat ik het nou beschenken en dan wordt het Bob in, denk ik wel aardig druk. Als het een beetje op... er ben nou een paar die ben aan. Wie is hier? Dat is ook Pieter, die bovenin achter Snits nog zeker te proberen. Nee, er is nou in de Zwaan. Nou en druk. Pieter, ik denk met deze baan, met gang starten. Ja, dat stillezen, dat is dan bloos nergens denk ik. Nee. Dat is gewoon je moet de gang hebben, want dat was gisteren voor schudden. En het gevaar van mijn gang starten en krek net verkeerd goed uitkomen, dat is dat er een valse start komt. Ja, zo. dat is ook Dat er een- een krek, al is maar een paar seconden te betierd door die lijn shit, nou dat is waarom en achterom sluiten. Het is nog 1:15. In 15 voor de start, we zullen al hun posities innemen wat verder onder die lijn hingen. Omdat ze dan toch even het laatste stukje op gang komen kennen om mooier op die lijn uit te komen. Dus ze binnen wat voorzichtig. En we hebben het al even over de wien gehad. Het is stiet op het stuit een windkracht 4,5 en die ken nog wat onhelly on windkracht 4 wat letter op het dag. Dus dat is ook moeilijk voor de keuze. Maar we zitten ondertussen binnen die minuut. En de Sjosterk bij Lemmers staat ik in voor op opstekker, daar staat nog in voor op opstekker. En die ken dan hoe dwars Sjen naar de tonnen. Ze maaien net door die lijn. Nee. Ja. Nou ja, ik zeg zo, dan komt de Zwaan er net goed uit. Nee, en we zullen toch zeggen, hij hier wat les van die formule, zei er. Maar dan
zou er hier joet mooi die huddere wien, mooi wat meer tuig, toch beter uit de start komen. Maar we zitten nog een lietse 15 seconden voor de start. Wiels de hele mannen al gas jouwt. Ja, Maar is die net een petit dan? Nou, ze kennen al een lietstukje bij de lijn Delzielen. Wat ze net omheen geloefd worden. En daar weer het schot. En nou ben ze los. En als het nou lijkt, een skinnenlijn zoals dat in de zieltermen heet. Maar nee, ik ga meerdere. Hier te betekent toch? Er is één te betiet. Nou ben wij benieuwd wat te betiet is. Dat kunnen we nog net zien. Dan wordt er een boert omheen geholpen, met het cijfer erop en je weet wat jouw startnummer is. En dan is het Sjen, ben ik het? En eigenlijk iemand die, ja, doe, zei het al, de hele mannen. Hij draait weer om, hij geeft wat een gelok dat hij daar romt het om ertussen bij te draaien. Want dat is soms dan ik het probleem. Als je dan krijgt wat te betiet binnen, dat je net eens meer waarom kennen. Maar de rest is dus goed. Mooi. Ja, er bent twee scooters. Ja, Jenne Woord gaat erachter wel. Jenne Woord, een mindere start. En nooit nou al hoe stuurboord, liek als de Zwan. En dat is geen gunstig teken als het ook liek al uit de start hoe stuurboord voortmast. Wat het mooi houdt, dan betekent toch dat het achter de hele vloer delmast. Wie leidt hier? Er is nog één die leidt met de kop in de wind om te... En dan hebben we hier nog even een recreant die denkt van god wat een leuk schouwspel. Maar die wordt hier even hardhandig door de provinciale waterstaat op welke instantie ik maar uit het veld jagen. Nou binnen er zoveel boordjes van de Rijkswaterstaat, Wetterpolitie en dan gaan ze net onkomen zien dat er een zielboordje even door die stadszielen is. Voorop. Zo wil het even mooi wezen. We hebben de beelden. Woords 1. Ja, nee. Wat gebeurt er met Woords 1? Ja, die krijgt al. Die krijgt de... Die leidt ik wat voor die hier. Want de hele mannen is hier op nij starten. En die komt al achter Woords 1 deel. Maar je sjugge ik onder scootjes hoe ze voortzetten worden. En je matte mij gong door de wind. Want anders lees je helemaal stil. Wij zouden het wel even mooi vinden dat we de kop besjen kennen. Want die skippen die daar onderin starten, dat zijn toch de koprenners. En hier zitten we nog wat achter in het veld. Ah, het lijkt het prachtig waterwezen. Ik bedoel, je ziet maar kwalijk een wit kopje. Nou, het is prachtig, schitterend. Ja, een wit kopje bedoelt Pieter natuurlijk dat de kop van de golf nou waait. En ja, dat is dan echt een teken dat er een dikke vier staat. Ja, klopt. Dat de golftoppen er al waaien, ja, dan kan je zien dat het echt hut waait. Ze hadden natuurlijk dregen nog, dus die het goed wien. En hier op Legerwal, die dikke golven, die baren voor de kop, dat krijgt hier ik zien, de Zwaan. En hier sjuggen we even de Zwaan tussen twee vlagjes trok in. En dat wie even het gesprek van de morgen. Er wie een Enkhuizer skipper die je van de weekend nog even zien net uitzetten ha. En daar wie de commissie net blied mee. Nou zitten die netten wel op een 3-4 meter jip, dus de zwitten rekken ze nooit. Maar de kerst wel aan het lijntje van die vlagjes zien. Nou, dat is juist zo overal, je lezen die vlagjes. Dus het is geen favorisering zoals het dan mooi heet ter verhoging van de feestvreugde. Nee, die visker had gewoon hier even die netten uitzetten. En dat is toch wel bijzonder dat dat dan geen coördinatie is. Er wordt vergunning aangejoend voor zijn wedstrijd. Ja, het is vanmorgen druk. Ja. Wij zielden even en de week ik mocht even mee. Maar het is daarvoor, daarbovenin, het is al zwarte vlagjes. En het is net zo erg, hè. Ik bedoel, als je de master rekening mee houden, in principe kun je er wel in varen, dat is geen punt. Alleen er zit wel een boeikoon of een ankerkoon. Dus het mag het net tussen de zwarten krijgen vanzelf, want dan is het mooi kleer. Maar in wezen kun je er wel terug in, dat is geen punt. Wij willen even zien waar iedereen zit een beetje in het veld. We sjuggen hier de Akkermers. Zouden ze zich een beetje reverseren kennen. Zij zitten heel in het veld en mooi handje voort. Maar de verderop sjuggen we ik nog een peer. En dan zo het hier liekt dat grauw een hele mooie slag maakt. Dat die mooi in het veld zit hier. Ja. En waar zit daarbij? Snit zit erbij. Huzem zit hier. Leidt wel wat leger. Jim sjuggen de trek en trezik. En Lemmer leidt ik heel mooi. Nou mat hij nog wel wat heger op. Maar dit binnenman en hier hebben de Akkermers. Nou ben we benijd. Als ze straks weer over het bakboord gingen. Hoe ze bij de ton uitkomen.
Ze moet nog wel even een eindje terug voordat zij hun slag over het bakboord maatje kennen naar de tonnen. En ik denk in dit wetter zullen zij net meer slagen maatje als nodig. Even een tussenslagje en even wat ophelje. Dat is er Joert net bij, want die dikke golven en elke oerstag komt de rjocht met de kop in de wind. En die dikke baren die zetten daar weer om. Dus ze zullen alle keer lange slagen maatje. Net te vaak heen en weer. Oh, daar is het jachtje wat even aan de kant gebracht is. Ja, er binnen wel meer jachtjes die je er terug in het dobberie dus. Nou, die meesten hadden gedacht, wel is hier eerste rang, we kent je mooi zien. Maar de bedoeling is dat het wedstrijdwetter vrij bloedt van recreanten. Ja. De scootjes die moeten rond te gaan. En er moeten geen skipjes tussen terug. Nou, de Stavische commissie die had er een mooi lang cruiserak van maken. Uit de Staatwijk. Ik geloof dat het boven de Zuidwesthoek hier, daar lijkt nog een scootje. Ik geloof dat het Veen is. Had ik het zo pensioen, ja. Dat denk ik net raar bij, had ik het zo pensioen. Het Veen, de Zuidwesthoek en de Snitserpan lezen je naast elkaar. Maar daarvoor zit nog het Grauwse scootje. En die liet het in eerste instantie de eerste klap in ieder geval uit te delen. Het liep het ik wil dat ze zuiver wel wat meer druk gaan kennen. Hier zeggen we dan de dragsters. Ja, dan mag net met de kop in de wiel lezen. Te scherp varen, Pieter, is volgens mij net de tactiek die je met het hobbelige wetter hammers. Nee, hij leidt onder die skippen natuurlijk. Daar. Ik denk dat had het de verstandig was om een slagje bakboord omheen te doen. Dus krijg wat aangezet. Je mag net al te volle draaien, maar dit wil ik net. Nee, de zegster, die fok die kwam in en dan had er geen druk meer. En dan in de gang de gauw uit. Hier zeggen we het Ljouwerterscootje achter Jennewoord, langs Kruisen en de Zwannik. Maar dat is de achterhoede. Nou, het komt denk ik aan bij de tonnen tegen bij elkaar. De eerste groep in ieder geval. Ja. En deze fjouwer is er nou achter hele mannen verzeld omdat hij op nij starten moest. En wat zijn wat die hand heeft bij de start, dat koek net goed zien. Maar dat ben zeg maar de laatste fjouwer. De ben al gewoon denk ik die ben op bakboord al naar de tonnen daar. Dat ben Leeuwt en tje, dat. Ja. Nou, die ben denk ik wel een heel eind voort, maar. En nou, maar we zien, kennen ze die tonnen bezitten? Nou ja, dat is de moeilijkheid. Maar zo'n dikke golven, die zetten die ik nog elke keer weer door het west. Dus ik heb wel mooi een dwarspeiling maatje van een eerste schip. Maar neem maar wat extra. Neem maar echt even wat skipslengtes extra. Want oorskomst ook krek net bij die tonnen uit. En dan ga je een grutte griemerij een krek net helje. Nee, dat klopt. Ja. Ja, maar even de kop in de wind sturen en dan uitruwen laten, dat is er hier net bij. Nee, even zodat de benaming is mijn opzitterke om een tonnen, dat kan je wel schudden. Hè. Dat houdt in dat je het eigenlijk correct net herkennen bij een bobberste boei. Dat je hem even met de kop in de wind op rennen laten en dan om een tonnen heen. Dan zat juist er snits ik een peker die net een meter te 4 zielen, maar dat goeie hier net te doen, want dan wil je voortdurend weer omsmieten. Je leidt er de bopperste tonnen, de oranje tonnen, maar die gele pet. En daar moet ze hinnen. Je moet ze aan de boppenkant moet ze hem ronden. En we zullen even zien, de Grauwsters lezen hier toch duidelijk een eindje voor. Huzem leidt er prachtig achter. En hier begin ik al, oh de Grauw is al om de boei hinnen. Nee, net? Nee, of maakt die achter, zeg ik het nou? Nee, die moet nog een keer draaien. Als je die draait nou? Ja. Ja. Nou zet ze de draai in. Ja. Die wil als eerste met tonnen, zat ik het zo. Hoe bakboord. De vensters in de Zuidwesthoek die lezen wat leeg. Daar gaat er wel vadel. Ja, die lezen goed stuurboord trouwens. Daar heeft er helemaal niks mee te doen. Nee, dat is wel mooi. Hij kent er bakboord voorlangs. En het is ik geen centje pijn. Hij gaat er romp voorlangs. Maar bovendien, hij had bakboord. Dus hij mij gewoon trossielen. Maar daarachter zitten ze deun bij elkaar. De snitsers gaan daarachter deel, die kennen net van deel. Die gaan achter Lemmer, dacht ik. Als ik het zou beschenken en dan denk ik dat de vensters als twaalf om tonnen komen. En daarna de Zuidwesthoeken. Zo dit zou wezen, Pieter, dan had je die jongens goed leerd. Als zij dan nou regen en ze heljem. Ja, dat zou prachtig wezen. Hè. Daar zit ze je, Grauw is om de tonnen heen. Mooi een aardig gatje erachter. En dan
komt daar toch het vensterscootje over. Alleen maar die, hè, dat zie je al, dat liep in eerste instantie dat die de tonnen wel helikoer. Maar wat er gebeurt er, ik door de golfslag, wil je toch te 4 voet gooien door de wegen, slaan. En maar toch nog weer een slag van hoe stuurboord. En dan is direct het probleem, Lemmer komt op stuurboord op die bakboord skippen. Kan hij daar een gatje vinden? Ja, klopt. En Ja. met deze wien en bij deze wegen kerst net, ja, zo secuur sturen, dat zei ik gooi hem de gauw even tussen. Maar hij doet het wel. Ja, hij gaat voor de snitse del. Ja. Daar gooit er hem voor. Als de ronde is, dan kan het. Hij ziet. Wat er maar weer vol leidt, op bakboord, voordat die oren er binnen. Het liep het al je goed te gaan. Het liep het net dat Douwe Visser, zijn broer van de Snitserpan, horen maat, maar ken de Snitserpan, de boejongen. Want de Ljouwers die zitten daar. Dus En dat is juist werien op opstekken staan. Heel goed zien. Die autotekens naar de stuurman, want die kennen het natuurlijk zelfs net zien. maar dit is ik van de Ljouwers een hele linker manoeuvre hier met deze wien. Cool En ze gewonnen. lezen helemaal stil. In principe ken het net. Nee, Laat je de boei. Tonnenrekken. Chester ik helemaal niks meer op. Dit wordt een rondje van 360 graden. En daarmee achter ons sluiten. Oh, hij neemt de tonnen mee. Ja, ik Ja, ja. had hij, ja, nou zal de scoort de tonnen nog meenemen. Ja. Met het veld een beetje litser. Ja, er is maar één oplossing. Toen moest hij een rondje maken. Ja, dat wat Pieter zei. Te skraal proberen erheen te gaan en denken van ja, hij rint nog wel in de wien op. Maar ja, maar deze wien, maar deze golven. En dat draait er zijn rondje. Ja. Ja, ik weet het zien, hè. Het lijkt het dan in wezen op een gegeven moment dat de hele mannen dan de tonnen wel een beetje bij komt. Maar het is, ze zijn wel heel lang al achter. Lang achter de eerste. Ja, als je als laatste uit de stad komt, dan is het logisch dat kerst er samen net weer Nee. even bij dat veld ontsluiten. Nee, klopt. Maar koers bij de start eigenlijk wel zien, hè. Dat, ik weet net waar de was eindigt binnen trouwens. Want die heb ik nog net wel, jongen. Ik even zien, maar We zullen even een voorlopige boeironding en klassementie, even tussenklassement maken. Ja, Wiels mijn scherm nou mooi opvult mij al hier. Op de eerste plak een mooi handje voorop. Het Grausterscootje met Douwe Visser. Daarachter het Vingen. De Zuidwesthoek op eigen wetter. Tweede plakje. Huzum. IJs heel constant. Weer op het vierde plakje. Daarachter de Akkermes. En Snits, Lemmer, Jennewoord, Drachten, Langwaar. En Ljouwert wordt zijn en de hele mannen. Dat wordt zijn is nou om de boei heen. En Ljouwert is nog bezig om de boei op nij te ronden. Ja, dat zei Krek Eelke van hij moet die boei helemaal op nij ronden. Want ik zei, als er hem gewoon onraakt, kan er ik even zien 360 graden van. Maar dat is net zo. Dat mag we Pieter vragen. Dat is volgens mij bij de SKS is dat weer een afwijkende regel. ja. Maar ja, nee, maar dat is gewoon zo. Je moet wel op naar die boei nemen. Ja. En dat zien we nou ik. Daar komen de Ljouwerters weer aan. En de hele mannen. En de hele mannen. Maar die is op nij starten. En die sluit nou als nummer 13 aan in de riegen van de scootjes op wij naar het Varwieserak. Naar de onderste boei die vlak voor de kust van Starum leidt. Als je nou rijden haasten, als je beneden binnen, dan komt die gate natuurlijk extra wat licht. Dan heb je 2 keuzes. Je kan links en rechtsom. En dan is het maar krijgt van ja, naar de bovenboei weer. Wat doe je? Wat komt het beste voor jou om wat te doen? Ja, Pieter, daar heeft 2 keuzes in. De kwestie van ik ging bakboord om of stuurboord om. Maar die keuze wordt mij bepaald van welke kant stiert de wien het gunstigst. En ja, Grauw leidt voorop, dus die heeft vrije keus. Maar zodra je in de middenmoot zit, dan komt er een tweede keus bij van wat dan mijn concurrenten. En is het smoordrok bij de bakboordstonnen, nou dan zal misschien de stuurboordstonnen wel even iets langer wezen. Maar dan kies je toch daarvoor. Ja,
Ja, vrijheid is ook belangrijk. Hè? Ik bedoel, als je maar meerdere skippen op dezelfde tonnentak komen, dan ben er maar 1 of 2 die hem goed en kan lekker zielen. En de oren die erachter zitten, die moeten daar wat zien aankniepen. Dan kun je beter de orenkeuze maken. Wat vrijheid zielen. Ja, en 2 draaien dik om die benedenste tonnen draaien. De boetenste moet altijd een volle langere waai dwaan, volle meer meters zielen. En die leidt naar onder de orenziel van die man voor die. Ja. Dus ja, dat is een mooie keus wat je daar beneden bij de gate. Graus is heel mooi godje. Ja, maar hier ik in de vaderwien kan je ik nog een beetje een keus maken. Zul je kan de wien een beetje aankruisen. Dan komen de scootjes ik in het vaderwiense rak dichter bij elkaar. Ja. En als je een hele wien rak hebt, steeds met de fok en de grutzeil aan dezelfde kant hebt, dan is het toch vaker wat carouselzielen achter zijn boei. Wil je hier de vloot wat in elkaar schouwen kan. De Grausters, eerste plak, al 180 meter uit uw systeem. Voorsprong op de nummer 2, het Jereveen. Zeil je de fokkeloert er al uit. Ze maakt zich al klaar voor het onderheljen van die tonnen. Als je de grutskoort wordt al inhellen. Is het al wat knap, ja, want Huzem, die zat het nou leek het laat Huzem toch het treden. En daar werkt heel goed bij. In ieder geval wat ze lezen, tred of viert, maar ze lezen er weer heel goed bij. En dat vind ik toch fantastisch. Heel Dit knap. vind ik hartstikke mooi. De 2 witte skipjes naast elkaar. Ja, ja, de 2 ja. neven, achterneven eigenlijk. Hè. Pieter Meter en Johannes Meter. Huzem en Akrum. Dit is juist net vaak te meisje. Dit hebben we jaren net zien dat die even met zijn beiden gebroederlijk krijgen als de oude Lodewijk en de oude Centimeter even naast elkaar zielden. Ja, het is mooi om te zien. En dat, En het is toch een compliment voor de commissie van Staren, mooi wedstrijdleider Piet Blauw, dat ze het toch ondoren om hier een gate in te lezen. Want je neemt wel wat een risico. Mocht de wien draaien, dan is het moeilijker om die baan te verliezen. Maar voor eerst had de commissie het gelijk aan hun kant. Voor de meesten op de wal is het natuurlijk ik alles wat er op het dik zit. En we winnen de krek. Het zit een graad vol meesten met tuinstwoltjes en verrekikkers. Maar die moet ik al even weten hoe het zijn baan werkt. Dus die zal direct hier alle keer zeggen, hey, gaat die nou linksom, die nou rechtsom. Want net Elsenien had het doel hoe het zijn gate erin leidt. Maar de lokker gaat ik de SKS een walcommentator. En ik hoop dat die de boekjes bij de hand had om goed uit te lezen hoe dit werkt. En we zullen straks zien dat de een voor de stuurboordboei en de oren voor de bakboordboei. En hier is ik het effect waar we het al over hier, dat de gewone scootjes op één riegen naast elkaar dan om die tonnen heen gaan. daar hang ik het nou station. Ja, het is mij beneden wat de Zuidwesthoeken doet, maar dat de meesten toch de stuurboordskant fijn er nou omheen. Zeg ik diezelfde. Je rem je, just dat. De armen erachter, nog een arm erachter. Snits die wil net in die griebes te lanen komen. Dus die zei dan maar even de gang eruit. De fok helemaal naar het midden loeken, dat er geen druk meer in zit. En dan wacht je. En als dan de Zuidwesthoeken zien draai maken, dan kan zij, had het heel kennen nou binnenstekken. Maar ze horen die armen erachter. Ze binnen, de eerste saai scooten die gaan toch, pakken toch de stuurboord. Hey, ik zie je wat gebeuren, maar Pieter die rekt de tonnen. Rekken Pieter de Volgens tonnen? mij wel, ja. Of is dat Trode Wegen? Ja, precies, dat is wij kennen het zo moeilijk zitten. Want als het zo weer, dan weer dus omdat Johannes hem oploefde. En Johannes mij loeven natuurlijk. Loefwijk verleiden moest Pieter maar in de win opdraaien. Dat hing het ervan af. Als de Akkermes al voor de lengtecirkels bij de tonnen wierden, dan hier Huzem. Akkerem voorrang. Hij gaat draaien, denk ik. Ik weet het net zeker, maar... Ik zal een mooi stuurboord verder draaien, maar nog geen beweging van dat er zijn rondje maakt. Maar hij had de scoort helemaal uit. Dus ja, dat zijn de Akkermes die weer opnieuw de tonnen ronde matten. En dan is het, als we straks weer even wat verder in het rak zitten, boord de boei voorbij binnen, even nieuwsgierig om te zien op de track en trace, voordat ze de 2 lengtecirkels inveren. Om even waarom te hellen hoe de situatie nou ontstond. Nou, hier even een close-up. Just hem? Ja. En nou zal hij er binnenkomen. De Akkermes een ronde opnieuw de tonnen en verspillen je weer dure punten.
De man die juist er het protest verlenen had en toen 14 punten kregen. En hier een foutje wat ik, ja, aardig wat punten kostet. Nou kan Boppers wordt er wel weer uit. Nou, je vult hier samen 4 plakken bij. Dat is... En je ziet toch ook een aantal scootjes die nou de bakboordtonnen kiezen. Dat is wel mooi voor de wedstrijd, want oors zo betjutten dat de baan er net helemaal mooi in loopt als de ene boei volle meer bevoordeeld is dan de oren. Maar het zal ik wat te maken hebben dat ze de weren aan de ene kant wat meer staan dan aan de andere kant. ja, Ja, vooral daar op lege wal, Pieter. We zijn Ja, de krek geweest. zeker. Er stonden dikke koppen juist op lege wal. En ik weet net hoe het maar die ondiep te zitten. Want voor het stroom, daar kerst ik net volle zwart steken. Ja, ze lezen nog een eindje bij de kant wij. in vermoorden, toen lijnen ze volgens mij hard gelijk. Koers de vader was de worst. Ja. Dan moet je dichter bij de wal wezen. Dat is wel zo. Daar hebben ze nou nog geen last van. Ja, we zullen eigenlijk ik net in pijlen. Dus dat, alhoewel, ja, ik zou er ja, wel op passen. Ja. Ja. Nou, Al dus- liet het mij dat wat uitdrukken. Nou ja, maar elke daarvoor die kant, daar zitten wel ondieptes. En als er maar het zwart op zit. Maar deze wegen, dat wist ik net. Nee. Dan, nou, als de laatste om de boeihast in is, kunnen we even weer omgaan om te zien hoe het nou mooi de Akkermes en de Huzemes zitten. We zullen hier Huzem voorop vrij de cirkel in. Hij had in die gewoon de ruimte van wij. De Akkermes komen daar van achter. Nou, we wachten even een paar seconden. De Huzemers vrij voor, dus die had alle rechten. Akkermes denken van de Huzemers, daar valt een gatje. Maar dat is heel risicovol met Sokkerwien. Die bezieken me tussen te krijgen. Maar die houden de door dicht. En daar gaan de Akkermes op de ton. Ja, en dan moet je roentje draaien. Dat wie een hele... Wat zullen we nou? Is er nou al een scootje met turen onder? Lang waar. Ja, die winnen even kwijt. Ja, dit is lang waar. Wat is hier nog aan? De man die wien ik al heel erg op het wetter. Wien 4 wij de laatste die uit de havenwijk kwamen. En ja, het is krijgt wel weer wat los natuurlijk. Er lijkt al een rubberboordje bij die hun opdrukken zal, maar dat hoeft in feite net. Ze kunnen op die fok wel trossielen. Maar er is wat gebeurd. Zal even jaren. Jaap Slaag op het achterdek. We jaren wat protest. Het is de zwier kan ik opvangen, maar zien waar dit nou is, dat is nog net duidelijk. Misschien kunnen wij dat even weer omkrijgen. Ja, daar gaan ze. Grutzeil naar beneden, fok naar beneden. En de zwaan, de trotse zwaan van Langwaar, moet je het strijdperk verlaten. Wat er geweest is, maar we even jaren. Wils wij wel graag ik even naar de volgende boeirol willen, want daar schijnen al daar wat skippen om hinnen te wezen. Nee, nog net. Zit ik even bij de verkeerde boei. Maar ze komen nou op boei 3, jongen. Daar beginnen de grauwsters. Lemmer onderin. Maar nog een heel eind van de grauwsters aan. Ja, ik denk dat de kruisraken, hè, had je op deze manier door. Ik heb het idee een beetje dat ze mij wat probleem hier met zielen zelf. Wat er dan nog aan wie of zo. Dat ze het net afzielen koeren. Nou, of dat ja, Sanet hier ertoe. Ik denk, wat is er nou aan de hand dan? Want we zullen toch de scootjes toch redelijk stabiel in het wetter lezen. We zullen net dat er heel raar vierd worden moet om de vlagen aan te vangen zoals het hiet om het skip oranje te houden. Dus mij liet het heel goed zielbaar water. Ja, zeker. Ja.
Ik ken er net een skip, jongen, dat je dacht bij jezelf van wat is gevaarlijk, wat dat zo'n donder is, jongen. Maar ik heb net het idee, zoals nou draagt meer ik om ziel. Ja. Ik bedoel, Het lijkt bij Suver dat ze sommigen nog wel wat meer druk op het tuig gaan willen om deze wegen aan te zielen. En Drachten had er geen reep in. nee, het broekreefje erin, denk ik. Ja. Maar ik bedoel, als dat zo short, die zielen gewoon vol. Maar ja, Elke, dat is van de morgen eerst, toen we zeg maar, op een mar, dan denk je, verdikke, er stiert wel een straffe win. Maar ik denk dat er Ignited even wel wat inkakt is. Ja, ik weet het wel letter dat we dat Jimmer win, maar toen wij de win al redelijk betiet. Hoe ze al wat zien en toen stiet er gemiddeld zeg maar een winkrachtje fjouwer. Zo, meer wie er net. Ik had het idee, kijk eens wat ik nou zie ook bij de scooten, dat het wel wakker hetzelfde wie als van de morgen. En dan kan je het goed uitzielen. Ja, zeker. Van de morgen weer er niks aan de hand. Echt net. Ja, ik ben wel benieuwd wat het commentaar is van Langwaar. Giet in de gaten dat er toch eens boordje oppikt wie wat de motivatie van de Langwaarders weer er. Wacht je even op dat nijs. We zien hier bij de Boppenwiense tonnen. En dan zal ongetwijfeld en grauw. En volgens mij, ik werd uit Jereveen daar als 1 en 2 omheen komen. Maar dan moeten we nog even afwachten, want Jereveen laat je nog een stuurboord. Wiels tot grauw, al zijn slag naar het bakboord hierheen maken. Nou Pieter, de moois wel gruts geweest, of net? Ja, dit is fantastisch om te zien. Hè? Dat kan je net over zeggen. Dat is Dus- een heel goed gevoel erover. Ik heb er vanmorgen wel een goed gevoel over. Maar ja, je moet het skipje dat rent volgens mij heel goed. En dat kerst nou weer bosje in. Het lijkt stabiel en ik denk prachtig. Maar het betrouwen van de jongens moet ik per dag groeien, Ja. of net? Ik bedoel. Ja, je stellen elke dag stellen ze hun dingen wat oud. Want toen er begon, toen zei het zo mooi wezen om uit het dubbele cijfers te komen. En toen zei ik van het zou heel mooi wezen dat in het linker rijtje komen zoest. Maar Ja, je draait er en hij gooit hem achter grauw. ja, En mooi eco-bakboord naar die eigen tonnen. Maar van Krek, dat was toen zeist. Wat ik zag heel belangrijk wie hoe ze uit die stad kwamen. Ja. En ze ziet er voort en dadelijk goed bij. ja, dat doen ze van die Erik heel goed. En een als Jenne Waard die ik altijd er wel goed bij is. Van de morgen weer achter de meute aan. En probeer dan maar weer eens bij de groep te komen. Ze hebben me al benijden nou wat de Zuidwesthoeken doet. Die kwam er ik ook bakboord aan. En hoe het er bij de bovenste boei is. Die man dat ik weer goed doet. De eerste boeieronding wie ze krijgt voor Grauw en toen Heerenveen, Huzem en Akkerum. Nou, daar komt wel wat verschil in. We zijn benijd en yes zullen we de Grauwsters alweer om de bovenste tonnen heen gaan. En daar het Jereveen. De Gerben van Manen. Sietse Brouwer. Want Helmhout. En Harmen on de Fok. Ja, Harmen zo'n vak. Ja. Harmen on de Fok. En Eldert Meter, dat is een squansman van mij, die trimt. Die is een trimmer. Dus daar had een heel familiescootje van maken. Ja. Ik kom hier net met ik hier op drie verschillende scootjes zie ik jongens. Maar nou net meer. Ze zijn nou mooi met zijn draaien bij elkaar. En vorig jaar zie je toch zelf nog als adviseur, maar op een Zuidwesthoek. Ja, dat klopt. Ja. Ja. Maar daar wie ik nou in ieder geval achter dat ik dat net met was zoeken. Want dat is toch wel... Luisteren ze net of Nee. koest het net? Kom ik, hou maar op lijst. Nou, maar de kwestie zelfs ik net in 2 aandelen. En Nee. domestic, het scootje van Jereveen, dat is toch een brouwerscootje, zeg maar even. klopt. Ja, dat zit wel wat in de ieren. Hè? Daar komt Johannes Meter op stuurboord. Na het akkefietsje met zijn achterneef komt hij hier mooi op stuurboord. Stiert alweer in op opstekker. Yes. Daar komt de Zuidwesthoek aan. Dat wordt al weken hetzelfde. Johannes, Die krijgt hem er goed in, hè, de Zuidwesthoek. ja, maar Johannes kan niks weg. Ja. Nee, Gooit er hem eronder. Het gatje is nog redelijk, denk ik. Misschien valt dat ik wel. Hij leidt vol. Hij had maar sjoggers wat hij weer door hoe dat skip voortzetten wordt. Hij leidt vol. En- Als er maar wat gang krijgt vooruit. Ja, maar sjoggers hoe dat dichtbij komt. Hij redt het op, lijkt het. Maar jongen, dit bent toch wel manoeuvres, Jerm, op dit wilde wetter. Ja. Maar de Giek en Meijer de tonnen nog rijdt, maar met de romp net. En dat is in afwijking met de meeste zielwedstrijden. Dan mag je maar geen enkel deel van het skip de tonnen rijden.
Maar zelfs maar de geek rekken hij hem krijgt net. Nee. Nog eens er mooi met zijn beiden. En dus weer dit toch wel een hele toeke slag van Johannes Meter. Die hier maar het scootje van Huzem. Zag ik het goed nog even de tweede plak pakt. Ja, zeker. Ja, dat is hartstikke knap. Doe eerst een voorbehoud, of tenminste, doe vreeg is die al wat deze skippen onder oren Huzem, maar dit waar het was hoe. Ja. Nou, goed. we zeggen het. Ja. Keurig tweede plak nog wel gast boord om boord. Mooi de Zuidwesthoeken die natuurlijk echt heel gelijkmatig zielt dit Ja, hier. Hè? zeker. Ja, dat hartstikke best. Ja. Nou, die jongens, dat is de jongens. En toen werd er natuurlijk ook Zuidwest ook die is hier een soort aan het oefenen. En dus die jongens die ben ik wel wend om op wegen te zien. Ja. En die hebt en ik denk ook wel dat ze er een schip voor hebben. Pieter Kestrik wat van Sissen dat die wien hier voor de kust van Starem ik aanboeg. Dat is dus hij die jongens van Starem, Zuidwesthoeken die kennen hier het vaarwetter. Wiete zei ik dat die wien even eerst bij de kust langs rint en dan op een maar aanboeg. Ik denk het wel. Ja, dat hoeft ook de Groot net te vertellen. En nou krijg ik hier even terug dat een quote van Jaap Zwaga van het Langwaarder Scootje. En hij zei: ik had 3 auto's aan boord, ik ken ze net zielen. Nou, ik weet net wat hij met 3 auto's aan boord doet. Maar hij zal grif op het gewicht doelen, wat hij dit hier meer in om had. Maar ik zou zeggen, mooi sok waar, is dat gewicht alleen maar in een voordeel. Dat vond je al zeggen, ja. Daar ben ik misschien minder bewoners bij die vanmorgen aan jou west hebben mij gewicht erin te krijgen. Ja. Zoek samen Jennewoord rakken de tonnen even met de geek. Maar ja, dat mij. Maar dan heeft Gerard Pietersma hem toch wel echt skraal onstuurd. En nou, vakmanschap om er dan toch omheen te draaien. Waar zit er vlak achter? Ja, Leeuwt. Dat is Leeuwt. Ja, toch wel goed. Een goede slag die denk ik. Want, dan zullen we even een iets tussenklassementje mooi zien. De eerste zien binnen om de bovenste tonnen heen. Grauw voorop. Heerenveen erachterom. Huzem en de Zuidwesthoeken. Snits erachterom. Lemmer als 6e. En mooi dat extra rondje. Ja, het kost hem wel 3 plakken, maar toch nog op een zonde plak. En dan vind ik dat het de keer nog redelijk behoud had. En 8 Jennewoord, 9 Ljouwert en Langwaar Lloyd Ruud. Maar ja, Langwaar de Ruud was toen correct zeist. Dus zij 3 auto's aan boord. En dan was er eigenlijk 3 keer 1000 kilo. Ja. Maar juist in deze wegen, zoals misschien zeggen, nou, een beetje gewicht is net verkeerd. Ik ken de logica daar net. Of hij moet ze net op een handrem zetten. Hè, dat ze gewoon trot eromheen rijden. Want dan wordt het natuurlijk bewegende ballast. En dat wil je net. Maar ik zie de logica net. Ik heb het idee dat er daar wat oors onder hand is op het Langwaarderscootje. Dat het een beetje op alles gescoot wordt. Op de tuurage en de formule en alles en nog wat. En ja, misschien wat te min naar jezelf, Sjoen. In ieder geval maakt nou een reving. Ja. Dat ik het wel beschouw. En nog een revering. Ja. Ja. Maar dat zullen we letter, je het wel eens van Jaap Zwager zelf jaren. En onze conclusies ben ik net zo belangrijk. Nee. Denk je dracht nou om het tonnen en Volgens zijn en de hele mannen nog, denk ik. Hè? ja, dan zitten we al in de staart van het peloton. Het einde van de vloot en dan kunnen ze alle keer weer. Dus dat is geen verschil dat het dan is. Hè? Zoals juist ik bedoel, we zijn juist het twat. En uit de stad waren natuurlijk al net goed. Maar dan is een verschil altijd. Hè? Dat heen en weer dat de schepen gaan. En dit begint op het verhaal van de 10 kleine negertjes te liekjen. Nou, de fjitjen dan. Want het is wel een bijzonder kampioenschap. Wij krijgen alweer een persbericht onder de wedstrijd. En dat gebeurde met de jouweren ik al. De Langwaarders binnen het net eens met de zeilformule. En vinden het een oneerlijk kampioenschap naar hun oordeel. En zij horen er voor de rest van het kampioenschap mij op. Maar
dit zijn wel zeer bijzondere berichten. Ben dit net dingen, Pieter, die je winters bepraten moeten en net simmers tijdens het zielen? Ja, natuurlijk. Ja, dat is gewoon zo. Het komt volgens mij gewoon van, ze hebben er gewoon net bij. Ja, ik zal het zo zeggen, en dat is gewoon zo. En natuurlijk is het zo dat ze heel hoge zielen moeten als daar onderheren. Maar ja, om het er nou zo op te lossen, dat gaat natuurlijk nergens over. Ja, ze zijn demotiveerd jouw zoon. En ja, wat doe je dan? Stop je dan samen mooi zielen? Is dit nou sport? Ja, ik weet het nog eens even net te zeggen. Nee, Nou ja, Kerst, eigenlijk is het is teleurstelling bij de jongens. Maar eigenlijk vind ik bij de hele vloot. Dat is iets wat we net graag willen. We strijden met z'n allen en we houden van een mooi schouwspel. En hoe jammer en erg het alweer dat Jouren net met mij doet. En op deze manier, als het nou echt zo is, toen zei ze dat het echt weer is. Ik heb een persbericht, is mij terug, nou, dat Langwaar officieel de rest van het kampioenschap net meer mooi loopt. Maar dit is geen loze kreet. dit is geen loze kreet. Of Het is een emotioneel moment. Nee, ik heb weinig les van emoties altijd. Dat zou mijn vrouw ik altijd. Maar dit is een officieel persbericht wat je binnenkwam is. Maar dat je dan gewoon starten. Stel nou als hij nou het goed start weer. En hij wie als eerst om de boei heen kwam. Wie het persbericht aan ik verstuurd. Ik vind dat zeer bijzonder dat zo'n iets tijdens een wedstrijd, tijdens het kampioenschap. Maar je dan eerst je resultaat afwacht, toch wat je doet. Ja, het lijkt wel een gigantische smet op het hele verhaal. Ik bedoel, dus krijg we zeist. Dat moet nou net uittieten worden. Ja, nou ja, ja, dat kent wezen dat je zo. Ja, demotiveerd. Ja, ze zijn teleurgesteld. Ja, klopt. Ja. Ja. En dan nemen ze samen beslissing. En daarom vreek ik Elke is van waar die aanbedrachten, Jos bij Snits. Ja, Waar die aanbedrachten. Want hij wil ruimte creëren dat er die draai goed. Verdikken, dan ben je aan het hutzielen. Dan word je zo gauw mogelijk de wijzer, zo hut mogelijk. Ja. En een B op het eind. Maar nou, hij had ik de mogelijkheid om die oren boei te pakken. Ik bedoel... Ja, maar dan moet er een gipje. En misschien... Ja, maar ja, misschien hoeveel meters dat er nou in wezen voordat hij weer eens een keer bij die ton is. Ja. Ik bedoel, ben je haast, nou... Hij komt nooit meer heel mooi uit waarschijnlijk bij de ton. Nou, hij kennen we wat op, Helly. Het doel van douwe vissen snap ik wel. Een hele romme bocht en dan onderhel je en nou scherp onder wie naar die tonnen ta. En dan stekt er hem boppen die oren twa. En dat hij nooit kent. Maar nou draait Zuidwesthoeken hem voor de kop. Nee. Ja, had de Zuidwesthoeken genoeg gang om hem vrij te zielen. Zoals het nou ligt het wel. Ja. Dat weer even een vertekend beeld. En dan ben ik straks wel heel benieuwd. Want alleen maar die het de orenboei wolnaam. Die is wel de orenboeinaam. Hoe dat dan straks bij de bopperste boei, hoe dat zich afspeelt. Dat is heel mooi vergelijkingsmateriaal. Dan, ze maken elk een keus. En ze komen straks allebei bij dezelfde tonnen boppen weer uit. En dan zal de praktijk uitwijzen van wat de beste slag weer. En dat is vooral dan even, om even te zien, dat tussen Lemmer en Akkermeek, want die wieren nou kwartier scheelde dat net zo volle. En ik mooi dus tussen de Zuidwesthoeken, Lemmer en Akkerem is straks even nieuwsgierig om te zien wat dat uitpakt had, welke slag dan het beste is. En dat Douwe Visser van Snits dan bewust voor die boeikeersen had en dat dat een goede kar weer. Ik snap het nou ik net. Hè. Ik bedoel, we hebben maar even om te komen op Langwaar. Er is op Jennewoord het op een bepaald moment het Douwe Visser van Snits het wordt even naam op een routebespreking. En ik eigenlijk wil vragen van onze skippers van jongens, wat vinden jullie hiervan? En er is net iemand die wat zijn heeft. Dan denk ik, had je dan al, want dat had toen ik al zo wist. Want toen hij wist de hele hier al dat er mij een soort ballast zielen moest. En dat je dat toen ik net zijn heb van, ik heb ik wel wat. Hè? Dat is, en hij zielt gewoon eigenlijk, het er gewoon trots hield. En nou zei het dit. Ik kan het eigenlijk net begrijpen. We gaan even verder. Daar zegt Jenne Woord, maar toch dat reef erin. En het is een boetenverlaatster. Hetzelfde formaat eigenlijk als de Lemsters. Haar ze dan toch misschien te volle reeft? Het lijkt er wel. De acties, ze zitten in de manoeuvre en in de manoeuvre gong ze oerstag. Dus dan best al snelheid ontverliezen en uit die langzamere
snelheid ik nog hoe stag gaan. Just dat ze gewoon even helemaal voor de op die weer gaan lezen. Ja, de gebroeders dicht bij elkaar. Drachten Jeroen Pietersma en Jennewoord Gerhard Pietersma. Had je nou, ik zeg hem met een woord. Hij is nou al een skortje over stuurboord aan het zien. En hij, ja, eigenlijk had er nog, nou ja, hij gewoon volgens mij te min druk. Ja, Ja. maar ja, Nou, we gaan er van de eens even. We hebben het al Drachten even dan. over dat we nog net over dat de scoorten los moesten. Maar je toch even bij Jeroen Pietersma even de scoorten los. Om even het skip weer wat oranje te krijgen. Maar die druk er op zich, wat meer druk op die zeil, is er net heel ongelukkig mee wezen. Nee, koest het mooi zijn aan die gaffel. De gaffel van Drachten die zie je boppen in en Jennewoord die weer. Want Reven is dus net alleen nog aan de onderkant het zeil oprollen en daar minder meters. Maar vooral de druk bovenin kwijtraadje. Want dan brengt ik die gaffel naar beneden. En dat koest een mooi zijn. En laten we toch nog even dan over de situatie met Langwarga. Het waren natuurlijk wel twee verschillende dingen. Hè. De ene wie voor wat elkaar wie en Langwar. Er is van de winter weer een nieuwe zeilformule oornaam. Dus ik geloof dat er een iere 5 maar die orenformule zielt is ongeveer. En daar hadden skippers en de commissies van de dwarpen en de scootjes en de stichtingen te jaren een kar maken over welke koersen gaan. En dat is een democratisch besluit geweest in de vereniging. En dat consequentie wie bij Langwar dat er wat 4 centimeters van het tuur inleveren moest. Of wat gewicht erin. Zij hebben daar een combinatie van maken. Dus dat betekent en wat gewicht erin en wat minder tuur. En daar is ze nou net tevreden over. Nou ja, historisch is het natuurlijk wel jammer. Hè? Want het is het oude skip werd er vroeger Ulbeswagen nog vracht mij vaart. Het is skip werd Lammertswagen op geboren is. En die zoon Jaap Zwagen nou op zielt. En dan word ik uit historisch oogpunt graag zien dat zo'n skip nou na 70, 80 hier nog altijd weer in die vloot meezielt. Maar ja, het is nou in de hele vloot bij zoveel vernijingen kwam. Bijvoorbeeld Grauw, oude hier, wat is het, 10 centimeter verlengd of 15? ja, hij mocht nog 18 centimeter langer. Nou, dat zijn hele lietse details, maar om aan te gaan dat zo'n skip daar toch nog wat mee bezig geweest is. Nou, hij moest wat inleveren. Nou, hij moest wat zeil inleveren, wat tuig. En dat kon compenseren om die 18 centimeter nog weer langer te worden steeds maar. Zo wie het ongeveer het verhaal. Zat wat. En, Nou goed, lengte loopt. Ik zeg altijd, gooi een blokje hout in het wetter, dat laat samen stil. Gooi er een peel in het wetter, die rint terug. Dus 18 centimeter langer is weer meer lengte. Rint beter. Meer snelheid. Even waarom te komen ik op Langwar, op de keuze. Er is ook wel wat een roerige geschiedenis de laatste jaren. Hè. Ze hebben mooi uit de street hebben ze een aantal jaren hier. Daar woe het net mooi. Ze hebben, ja, dit is de grote griene. Is dit de grote griene? Ja, zo is dat dan hier. En dan hebben ze nog een oorscootje gehad dat nou ondertussen bij de IFK's vaart. Mooi, hele mooie prestatie. De Zwant van Donia. Zwant van Donia, mooi Arend Wisse de Boer en de gebroeders Boersma. Dus ze hebben geen gelukkige hand in keuzes die ze maken hadden al rond hier. Nee. Als hij die keuze natuurlijk maken met die grote green, omdat ze daar in die orenformule met 180 centimeter zielen konden. En dat we ja, denk ik wel de achterliggende gedachte om dat toen te doen. En om nou, dat ze daar nou maar zielen. En de keuze want 2 Jelien had dit skip nog op het 12e punt van het kampioenschap al zitten. Maar Johannes Meter, de skipper van Huzum. Ja, zeker. Toen hing het ongeluk eigenlijk lang was dat de laatste wedstrijd op Snits net trok om. Want dat hier natuurlijk een gigantische spannende strijd naar worden. Want dat skip dat hier toen maar één hele minder wedstrijd zielt en dat we eigenlijk alleen nog op lang was. En hier hij daar goed zielt, dan hier er ook gewoon kampioen West. En dan stoppen ze nou mooi dit scootje. Het weer natuurlijk ik wel wat de keuze denk ik van Johannes Meter om oer te stappen naar een scootje. Want hij zegt dit ik wil een beetje onkomen. Ja, dat denk ik wel. Ja. Dat is ik absoluut. Zo het Johannes het ik zijn. Hij zei van
Ik stap van Langwarau, als ik maar die grote groene zielen met mij weinig tuigen, dan zag ik daar geen takkomst in. Nou, en toen kreeg hij het plakje op Huzum. En moest zien wat er hier Johannes Meter wat er op Huzum presteert. Juster ik al en nou joe het weer. Begin even weer waarom in de wedstrijd, want we hadden nou natuurlijk al heel lang over het Langwarder-scootje. Natuurlijk de opmerkelijke beslissing. En Jere, tussen de viskvoeken terug komt het mooie gele kopje, het Grauster-scootje. Alweer op de bopperste tonnen. Mooi daarachter, keurig in zijn kielzog. De Jereveensters, mooi Sietse Brouwer op het helmhout. Is hun afstand lietser worden? Straks zien ze, ja, de kerst staat net inschatten qua diepte, maar het gatje tussen Jereveen en Graus, hoe dat lietser worden. Want dat zou wel mooi wezen, Pieter, dat die jongens nog een aanval doggen om even bij die kop, nou stel maar de kop oernemen van Grauw. Ja, het zou mooi wezen, hè? Maar Douw is een betroefde schipper. Dus ik denk dat hij hem net samen de kop gek worden lid. Als je die gaat naar 100 tonnen. Nou, het is al wat lietser worden, denk ik. Net als de vorige keer, maar het is nog een heel gatje. Ik heb wel het idee dat ze er misschien twaan wat uitpieken. Ja. Nog een keer, hier is dan Grauw om de Boppenwiense tonnen. Maar dan moet er die spreider nog doen. Dus dan moet er ik nog naar die tweede tonnen. En dan pas kan ze voor de win. Dus dit lietse stukje is even een hele win. Van de Boppenwiense tonnen naar deze tweede Boppenwiense tonnen kan ze eigenlijk zeggen. En nu kan ze voor de windel weer naar beneden naar de gate. En dan komen ze de orenskippen chin, die nog met hun slagen bezig binnen om naar die Boppenwiense tonnen te komen. En dan hielden precies dezelfde regels. Loef wijkt voor lei en stuurboord wijkt voor bakboord. Dat jouwt, vooral als het een drokfield is, jouwt het wel vaak spannende situaties. Ik ben nou wel uit benieuwd wat Lemmer nou aansmet doet. En die had de orenkoers, die vingen, de oren tonnen. Kreeg mij onder de wien op. De oren nam de tonnen stuurboord en Lemmer de bakboordsboei. Hoe die nou aansmet nu komt bij de bobberste boei. Had er eigenlijk voordeel van Hoorn het. De vingersters, nou ik om de tonnen en het gatje tussen Grauw en het vingen, het bleef ongeveer een minuut. Dus die hoor al kon mooi in staan. Daar zit geen groot verschil mooi de vorige tonronding bij. Dan gaat het weer voor de win. De loerte erin, breed uit. Had het echt het waaide en waar ik wel eens, nou Pieter, dat wist ik wel eens, mijn ploegje zielt en mij hoorde win. En dan weet ik zo van jongens, geen hout in het voorzeil. Lemmer gaat het verdel. Komt als strijder om de tonnen. En hij moet er aan denken, want daarachter zit de Zuidwesthoeken. Als dezelfde situatie als de vorige keer. De enige voordeel is dat Lemmer nou als strijder om de tonnen komt. Met Johannes Delharen? Nee, hij draait weer. Precies hetzelfde eigenlijk, met de Zuidwesthoeken. Ja. Maar het is dan toch mooi om te zien dat die baan er in wezen perfect inloopt. Dat zowel de stuurboord of de bakboordtonnen onderin de skippen haast weer helemaal bij elkaar komen. En dan zien we nou de lemsters die wat opschouwen. En komt Snits dichterbij? Nou, dat is al... Ja. Hij is zeker net verlenen in ieder geval, ik het zou zeggen. Ik weet niet werd hij de vorige keer als welk skip hij de vorige keer om de tonnen kwam. Hij komt er nou als sexdom. Oké, ik dacht dat er toen wat achter het midden zit. Nee, dan is hij zelfs een beetje oorzakken. Want hij wist, ja, dat moet even een goede boei erbij pakken. Want nee, dus ja, de snitsers kwamen als vijfde om de ton. Ik denk dat Lemmer ertussen kwam is. Ja. Die is aardig. Die is er aardig opgekomen. Die had toch voor die slagkeersen. En dan zien we inderdaad nou dat als eerst om de ton de Grausters binnen. Tweede Jereveen, drie Lemmer, vier Huzum, 5 Starem. En dan moet er nou de snitsers komen. En daarmee is Johannes Meter Huzum zijn tweede plakje kwijt. En het is wel even mooi om te zien wat dit nou voor het klassement betekent. Want de onvierder
11 meter van Akrum hebben we nog net jongen. Grauw looit voorop en stond maar de puntje achter de Akrumus. Dus die nemen nou voor eerst, als het tenminste direct net mee ophouden, want je weet het gewoon net in dit SKS-kampioenschap. Maar dat zullen ze grif net doen, nemen de koppositie in het klassement oer. Maar de Lemsters stonden op het derde plak en zitten er nou ik weer keurig bij. Kennen ik de Akrumus wel voorbij wezen? Nou, er zitten 3 scootjes tussen en inderdaad, dan zouden ze ik de Akrumus voorbij wezen in het klassement. Maar ik de Gerben van Manen, jochentje punten, dat scoot ik lekker op. Dus het wordt nog spannender bovenin het klassement als de scootjes er nou terugvaren. Pieter was toen van de morgen zeist, dat hier maar de jongens zijn. Jongens, op de dijzielen. Het gaat je goed op deze wedstrijd. Nog net naar het klassementje en nog net zien van, we moeten die erachter houden of die. Hè? Nee, maar je moet het toch altijd krijgen wat Ilke zei. Als het zoveel skippen zat ik bij elkaar zitten, dan waar moet je dan op letten? Ik bedoel, je moet voor jezelf gaan en je eigen koers varen. Want je weet gewoon, de meesten, dat hebben de jongens van Marty de hele tijd dienen. Ze hebben gewoon heel goed zield. Dus ja, dat doen ze nou weer. Daarom kunnen we ze in een wedstrijd bij komen, dat zie je wel. Ik bedoel, je moet elke dag weer gefocust wezen. En ja, dat ben ze denk ik op dit moment heel goed mee bezig. Maar per dag zielen, dat is al heel belangrijk. Ja, iemand één foutje kan al fataal wezen. Want als Jos dat krijgt, Pieter Meter, Akrum, die zit nou achter de middenmoot. En omdat één foutje bij die benedenwindse tonnen, dat hij toch, ik ken hem er bij Huzem tussen prikken. Ja, en dat lukte net. En lukte net, nee. Roensje maatje. En die hele wedstrijd is voor deze dag, nou, helemaal patiënt dat er weer naar voren komt. Ja, dat klopt. Ja, hij loopt nou zonder loop. Achter snits, maar... Maar het is toch wel zo bijzonder dat je dus je net een foutje permitteren kennen. Nee. Zo goed wordt er in feite door de hele vloot zielt. En zo goed binnen al die skippen om elkaar wegen. Ja, dat houdt dan denk ik toch ik wel in dat die formule ja, toch ik wel redelijk goed is denk ik. Ja, de juiste was een tweede. Ik bedoel, hele mannen het eigenlijk het liefste tuchtje. Zal ik wel een van de lichtste skipjes wezen, maar dat ik heel goed mee. Ja, nou toevallig je het net omdat er een hele minne staat hier. En kom er dan maar weer eens bij. Maar ja, wat dat betreft zeg ik, dat liep het al hier net zo raar, dacht ik. Zij ben ik de enigste die de kar maken had om de fok ik te reven. Hè? Ja. Dat schuiven bij de oorenscootjes net. Nee. En, misschien wel maar de gedachte, het skip wil op deze weg en wil die wil natuurlijk een beetje voort slaan. Dat ze toch hebben van nou, we maken de fok maar wat lietser, dan hebben we daar misschien wat minder last van. Ja. Zou alle keer natuurlijk een lichtweerfok en een zwierweerfok. En ja, dat doek is stugger. Een lichtweerfok is meer ja, zeg maar dat parachute doek haast. En dus het dan ik nog de mogelijkheid dat er dat rifke erin dwang. Daar ben ik nog fokken die kerst net inschreven. Nee, die jongens erop, die kerst ik niet dreven. Grauw had ik een fok nou op. Oh, even, dan moet ik net ook al even goed zijn, maar ik weet wel dat de jongens het nou, fijn dat die er net in herkennen. Nou, deze volgens mij ik net. Nee, dus just de reefknuttels net en dus just het tweede scoort god, just ik net. Dus, Grauw pakt nou de orentonnen. Ja, en die had jongen wat de lemsters dieren. Of ze hebben de boeien ietsje verlijnd. Maar dat zoeken. Ja, of de wien is wat eruit, hè? Ja. Dat ken ik, want hij zoekt ik ietsje westelijker. Maar wat zeer ze krijgt ik hoe helder wat een mooie tonnen rond. Ja, keurig hè. Grauw hier maakt het er net van. Krijgt ze egaal eromheen en mooi egaal wordt die grutskoort inhellen. Er wordt net rukt, er wordt net plukt. Heel mooi, vloeiend. Wat een dag bij gang. Hè? Ja, die lijkt net even stil. Nee. Maar ja, goed, je komt nog een ploeg en dan hebben we die direct even beschet, Pieter. Ja, de loerte gaat eruit. En daar wordt zijn. Wat die nou dan? Ja, dat ben ik. Ik ben uit. Die spreiden de tonnen natuurlijk. Ze willen breder uit. Ja. Ze willen breder uit. Ja. Ze... We weer nog even bang. Dat noemen we over. Eruit zoeken, maar nee, gelukkig niet. Mooi overzicht van het hele veld. Alle breed achter elkaar. Proberen onder die grip bij te komen als er een die achter op een kont zit. En die pakt hij de wind uit het zeil.
Fijn dat hetzelfde. Die gaat hem toch volgen. Ja. Dat, Komen wel ietsje Nou, leger uit ja, op de ja, tonnen. ja, ja, ja. Zit er een gotje bij die tonnen? Maar deze marge met deze wegen. Ja. Ik weet, er is een verhaal van Ik Lodewijk onderstel. Meter die ging zat duim bij die tonnen. Dat die jongens zei, heid, er komt maar een vloeike tussen. Nou jongen, dat is genoeg, er hoef je net een koot tussen. Maar ja, hier komt wel een koot tussen. ja. Maar deze wegen, meest die rom te nemen, want even een tikje onrijdt je de tonnen en dan is alles verlen. En dat gaat van een Pieter Meter. Ja. Eén rondje en de lijst achter in de vloot weg. Nou, sure, ik kiet wel fout, want hij kan zelfs een broeker in de vak hebben. Ja. Dat wie grauw, hè? Even Ja, de vak klopt. van grauw. Ja, sorry. Ja. Maar het is natuurlijk wel zo, hè, met de dikte van de vakken. Ik bedoel, dat is natuurlijk ook nog correct wel even anders bij de IFK's. En die vakkendikte, dat noemen ze dan ounsen. En dan die dikte, mij bij het even anders west, maar dat mij, of het moet verhoren wezen, maar 12 wezen. 12 ounce. En ik denk bij de IFK's ben ik gewoon die, wat Arik al zei, dat krijgt ballonnen binnen had je. Ja, wat ik zei, dat hele tinnen parachutedoek, dat er maar een liedzuchtje wind stiert, dat hij dan al bol stiert. Maar ja, zodra het een beetje het waait, kerst er niks mee. Want Nee. dan waait of dat doek kapot en dan stiert de sabol. Net die neemt de stuurboords tonnen. Wat zijn wij zo straks? Dat ze toch hoe bakboord, of de hoe stuurboord de meesten de gig heen. En nee, ja, hoe stuurboord, ja. Dat ze die tonnen, hij snit het nou, die gijp nou zeg maar, Ja. om Ja. die stuurboordstonnen te nemen. Nou nemen toch de meesten nemen Ja. de bakboordsslag. Dat maakt de wedstrijd alleen nog maar mooier. Nou gaat Voor het publiek Huizen- misschien wat verwarrend eerst van waarom je ze nou beide een kant op. Maar als het goed is, dan komen ze ook wel boppenwetje in. Het publiek had je hier echt helemaal niks te klagen, want wat leidt die baan er mooi in. Ja, vlak voor de pier en het strand en het weer zwart van de meeskant van de moon al. En ja, het kleurt het wat op. Van de moon betiert weer toch nog een paar keer een dikke bui en dan van de meetje prachtig waar, prachtig ziel waar. Maar ik voor het publiek heel mooi, zo'n meetje. Is het misschien ook nog wel even leuk om hoe die reverij te gaan. Want we hier net door een broekreef. Hier het grauwste scootje even, ze krijgt even mooi in beeld. En wat is dan een broekreef? Dan heb je het ongrijpingspunt van het grutzeil bleef in principe op hetzelfde punt zitten. En alleen nog het lietse streepje doek eronder wat oprollen. En het is haast meer om het profiel wat erin te krijgen dan dat je echt doekmindering. Ga je echt reven, dan zit er boven nog een ijzeren ring. En dan wordt echt het tuig een orelmeter denk ik ongeveer per reef naar onder een helle. Ja, ordelmeter is misschien Een wat dikke voller, maar in feite zit ik altijd reven. Dat is het onderstik oprol je en dan maak je bijvoorbeeld 10% minder zeil. Ja. Oprol je, vers binnen en dan, maar het belangrijkste is dat er dan boppenin naar beneden komt. Dus het drukpunt, boppen in de mast, daarmee verhoren het kantelpunt. Er was net al maar zijn scootje. En dan komt dat drukpunt naar beneden. En er komt nog iets bij, Pieter, daar hier met Van der Moornhoer, strak erop. Ja. Ja. De vergelijking is een plastic poeder die vangt de wind. En een plank, daar rent de wind bedel. Del, ja. En dan zet hem als een plank zo strak onderin. En boppenin iepen, dat daar die gaffel, dat die fut waaien kent, dat de wind eruit kent. Ja, dat En klopt. dat jouwt in voortstuwen. Dus, Hier hebben we een heel mooi beeld van de track and trace om te zien van de verschillende karren van verschillende skippers. Die ene ploeg zet boppenin helemaal richting Hielpen, voorbij de haven van Starum. Grauw had dat heel extreem terugzetten, mooi Jerveen erachter. En in de orenhoeken, daar onderin, zeggen we de Huzemers. En die werden op een vierde plak. En Lemmer op een derde plak. Hier dus ze krijgt enorm baat bij. Om dat slagje te maken in de bewijbenheid, straks bij de bovenste tonnen. Hoe dat uitkomt. dus hoe maar één keer het meeste wat grauw dingen heeft denk ik. Die het de hele lange stuurboordslag dingen is draait.
En ik denk dat het, als er wel zo 4 zield is, of het veld net 4 genoeg is, dat hij dan in 1 keer naar die tonnenzielen kan. En dat hij in dat kruisrak maar 1 keer draaien moet. En op die wegen is dat natuurlijk een voordeel. Nou, dat lukt hem dus net, dat zoekt nou wel. Maar... Je zorgt we de Akkermers. Ja. Snijden mooi gelijkmatig terug het veld heen. Opwaai om nog iets van deze wedstrijd te maken. Want ja, Juster had het wat verspillen, maar ze staan in principe nog prima in het klassement. Jazeker, ja. Hoe zou dat komen? Zou Pieter Meter dan eens in gretigheid dat er straks bij Johannes even in de fout ging. En Juster had er ik even in de fout geweest. En Juster kreeg dan die 14 punten om. Ja, dat is nog eigenlijk de hele tijd de vraag. Ik weet niet dat Jim dat weet, maar weten die kriegen het. In welke, had het een bakboord-stuurboord kwestie wie, of dat het bij een tonnen wie. Ik heb eigenlijk net goed meekregen. Nou ja, daar kan je wel van uitgaan als hij een protest uitdeeld wordt. En door rinst het op, dan haast wat fout in. Ja, zeker. Je krijgt net van niks. En ik denk dat dat toch een beetje de gretigheid van Pieter Meter, van Akkerem is. Ja. Hij wil zo graag. En het ziet er dit jaar, ik zag goed in. Jarenlang, altijd zit hij de krek wat zien hoor, hè? Ja, ik denk toch altijd, ik weet niet wat het juist de wedstrijd, maar als het wat rustiger wordt, dat skipje dan, hij komt vast wel weer na een week een keer. Hè. Ik mis mij net. We sjuggen de kotter alweer varen. We zijn binnen ongeveer een uur aan het zielen. Volgens mijn klokje, klopt dat? Ja, een uur precies. Een uur precies. Dus ik neem aan dat er nog net finished wordt. Nee, laat ze hem maar mooi even zien. De Grausters hebben een lange slag maken, maar kennen de boei nog net berinnen, lijkt het mij zo. En matten straks nog een slagje omheen maken. En wat is dan de kar van de Oornwest? Veen in het kielzog van Grauw. Zielt op safe. En ja, het tweede plakje daar. Matje ik heel tevreden mee wezen. Ja, zo'n hele lange slag naar die tonneta, dat kan je nooit precies uitmikken. Dat je denkt, nou heb ik hem een 90 graden naast het schip, een dwarspeiling, nog iets trossielen en nou naar die tonneta. Nee, dat slag het net, want elke weg, elke golf zet hij weer uitwers en nog meer uitwers. Dus dan is maar één ding wat Grauw ik dat rinnen laten. Ik net te heeg kniepen, proberen naar die tonneta te kniepen. Nee, rinnen laten. Dit het skip gang houden. Want die dikke golf moest zien wat een dikke golven voor de kop. Nou, als je die rjocht voor de kop krijgt en de wind uit het zeil, dan is de gang eruit. Dus dat is toch heel oorzielen als bijvoorbeeld Juster op een maar. Piet hiet vanmorgen bij de route, Piet Paulus maar dan. Dat er ik wel eens een size in zit ik hoor je. Nou, dat hebben wij volgens mij nog net meemaken joh. Nou, hij hier het zelfs over een zoon, heb ik het, maar Hier een beetje een grapje denk ik. dat denk ik. Nou ja, ik vind net Piet Paulusma naar de skippers daar grapjes maken. Hij met reëel de weersvoorspelling van. En ja, want ik hier dat dus ik het. En dan weer een meisje die maken zich al zwaargen. En nee, ik denk 5. Een echte windkracht 6. Nou, dan schoen ze vol als kever hingen. En dan zoest hetzelfde als een PL-linie. Elke keer die scoort los. En dat giek dan toch het water sleept. Nou, dan komt het erop aan. En dat is het is mooi heel waar. Dat gaat goed. Zie je prachtige beelden. Zinnen komt er wat tussen. Mooi wat Pieter, daar bovenin Ja, bij het zeil hier en de kerst gewoon de letter H, kerst mooi zien. Wils dat je rjocht achter het schip binnen. Dus de kerst zien, zou de giek haast boven binnen de bolder. Hè? Ja. Destijds wie het van de giek boppen de bolder, net binnen de bolder. Maar het Sint-Wurgse look hem tot de haast in het midden van het schip. Maar dat heb ik te krijgen met dit tuig dat zo'n mooi twist is. Twist dat boppen in de wind eruit gaat en dit het schip vooruit stuurt. Er komt nog iets bij hè? En die spleetwerking tussen de fok en het grutzeil, dat dan daar ik de power in zit. Veen draait nou ik naar de tonnen, dat denk ik. Of verdedigt er, want hij draaide en hij draait gelijk mij.
dit kan geen toeval wijzen. Nee, maar ze moesten toch een eindje ophellen. Voor de tonnen. Wie ik net een slag die ze maken al over bakboord dat ze tochten dat ze de tonnen heli zouden, denk ik net van de Grausters. Maar als je te vier uit het veld gaat, want dit is een heel lange rak naar de bovenste tonnen, dan heb je kans dat ergens oors in het veld je hem heel positief krijgt en dat je zelf helemaal in de vernieling zit. En je ziet wel, de Grausters werd als eerst om de tonnen en wij hier in de tijd weer even in de gaten houden. Ze kennen dus kort wat loslaten. Dit is het hele Wiense rakje. Boven van de Boppenwiense tonnen naar de tweede spreiderton. Ja, wat voor mooi Fries wordt hebben. Ja, hij moet spreiden. Hè? En daar komt er het Heerenveen. Ik heb wel het idee dat het gatje van Grauw naar Heerenveen wat groter wordt is. Dat moet nog een keer draaien en daar is alweer om die spreader heen. Ja, dus de afstand tussen die ton. Als dat straks de afstand weer, nou die is dus nou langer. Klopt. Is het dan zo dat het Grausters koetsje zag het rint, maar dit waar ik? Nou, dat blijkt wel zo te wezen, denk ik. Want ze hebben dezelfde slagdieren. Ja. En misschien had er wel een beetje onderlijn. En dat er wat last van haan had in die stuurboordslag, dat weet ik niet. En toch misschien hebben ze het idee naam van nou, we gaan net draaien, want we houden ons koers goed vast. Maar ja, dat weet ik niet. Je draaien de man. Ja, om een tonnen. Hele jonge ploeg ga je aan boord, Pieter. Hè? Ja, ik zeg Jim, die jongens, wat had zijn jong ploegje ja, boord. Ja. Maar alle gedreven en fanatiek en goed er maar bezig. Mooi ploeg. Ja. Wat 12, wat ouderen. Ja. En de rest is al hier vrij jong spul. Ja, we hinten van de morgen hoe Elke. Hè? Het gaat om het team en hoe de techniek en hoe de tactiek en hoe de techniek. En dat soort T's hier we erbij. Nou, hier is het talent. Talent geldt een tijd. Ja. En als dingen er net hakken, het oor aardig opheffen. Geen geld, maar wel een soort talent en een soort tijd. Dan kun je dat compenseren. We zeggen dat in alle sporten wel eens. Ja, en er komt bij wat tussen de eren zit, hè? Ik heb het idee dat de Zuidwesthoeken, maar ik weet niet waar de lijn weer is, hè? Maar dat de Zuidwesthoeken als de rijden om een tonnen komt. Of die hoort met heger lezen, dat weet ik niet. Dat kan ik zo net bezien. Maar... De Zuidwesthoeken, nou terug de wien en oer bakboord op de boeironding aan. En we zeggen, de Veensters hebben inderdaad een hele minuut verlend op het Grausterskoetsje dat nou er toch wel wat uitrint. Ze krijgt Lemmer als strijder met tonnen. En waar zitten de Lemsters? We hebben ze even net in beeld. Nou, dit is Snitsal. Maar dit ploegje houdt elkaar aardig bezig. Snits, ja. Ik weet niet waar de Zuidwesthoeken, die weer 5 denk ik. De vorige keer en nou tred om een tonnen. En de Snits is nou 5e, ja. Zuidwesthoeken 4 bedoel ik. De Snitsers. Nee, ja, hier is Lemmer. Dus nou, dat betekent die is achteruit zakken. De Snitsers, nou, en die ben ik voor Huzemkaan. Die hebben, en de Zuidwesthoek is wel wat op schoot. Dus we hebben hier de nummers 2 in en 2 horen een mooi gatje. Maar daarachter zijn al je wisselingen. En dan hebben we nou op het treddenplak de Lemsters. Nee, dat zit hier even verkeerd. Ik moet even de verkeerde boei erbij pakken. Nee, op het treddenplak het Auke de Groot van de Zuidwesthoek op Eigenthuiswetter. Zo hij hier dan ik een mooi podiumplakje pakken. Daarachter vlak de Snitsers, Douwe Visser, Huzem, 5. Een plakje zakken. 3 plakjes zakken in dit rak de Lemmer. En daar hebben we vlak achter Pieter Meter van Akrum. Die ik in een plakje achteruit zak is. Nou, die kennen natuurlijk nog van alles. We krijgen terug dat op de website van Omroep Friesland terug de heer Abma een verklaring doen is voor het stoppen van het langwaterscootje. Dus voor je hem voor de details van het parsebericht van de Langwatercommissie wat meer hoe weten, je dan even naar www.omroepfriesland.nl en daar kun je lezen wat hun mening is.
daar zeg maar de achterlijn van de vloot, Drachten, hele mannen. En nu komt er toch wel een groot verschil tussen de voorlijn en de achterlijn. Het loopt helemaal uit elkaar. De wedstrijd is ook al een uur en een kwartier bezig. En dat zoals eigenlijk elke dag dat er na een uur dan begint het uit elkaar te loeken. En wat doet de commissie van Starum? Vaak als het heel roeg en hudde wien is, willen ze de skippers wel wat ontzizzen om te zien van, ken ze het nog on, is het nog te dwan, is er nog energie? En normaal is het toch een uur als 2 wat een wedstrijd wordt. Of zeggen ze van, ja jongens, het is gewoon mooi zielwaar en er wordt prachtig zield. Wij gaan nog even terug. Ja, ik denk dat ze nog voor mezelf hier nog 1 keer omheen gaan. En dan weer naar beneden. En dan denk ik dat ze er een finish in lezen. De eerste die binnen denk ik dan om een uur, dus 4 uur denk ik gewoon. En de laatste, nou ja, 20 minuten later denk ik. En dan zou de finish misschien ik wel beneden bij het publiek wijzen kennen. Bij de benedenwinste tonnen wil dat heel vaak toch ja, de finish. Een mooie innerwinste finish bij de bovenwinste tonnen leidt. Maar voor het publiek zou het wel mooi wijzen dat er nou de finishlijn ik de beneden kan. Ik denk wel dat ze dat doorgaan. Ik denk wel dat ze dan de onderste tonnen nemen. Ja. En dan een eindje omheen. En Ja. daar de finish erin lezen. En wil zij hier speculeren, krijgen wij terug dat er al fabrieringen binnen om de finishlijn erin te lezen. Dan ben wij benijd dat ze nog een keer omheen matten. En dat is heel griff denk ik. Maar of dat er, ja, want maar het kan wezen dat ze kennen maar ik natuurlijk nog heel wel inlezen. Want een innerwinse finish is toch eens wedstrijdtechnisch wel het meest mooie. Ja, Wist je er wel een reden Tonnen. skippiebal, maar ik zie nog net die witte vlag met de blauwe blok. Nee. ja, ze wordt net juist de wan, hè, dat de eerste om de onderste boei is. Zeg maar. Ja, ja. En dan moet het erin hingen, die vlaggen. Die Want het eerste vlaggen. onderwijs is naar de... Dan moet het er nou, wat ik de meeste nou zie, dat grauw er omheen gaat. Dan zullen er nou in hingen moeten. Ja, dat hangt er ook in. Dat kan haast net mis. Ja. Daar hing het witte vlag, blauwe blok. Ja. En dat is finish. Ja, wij gaan op Nou. mooi naar de finish. Met een prachtig mooie strietje op de IJsselmar. Met een hele verrassende ontknoping. Ik dat er een scootje minder is. Maar de koprenners zullen daar niks van mij krijgen hier in deze strijd. En ik geen les van Hoorn. En het kan haast net mis voor de Grauwsters. Dat ze weer op weg gaan naar een mooie dagoverwinning. En dat het, de finish er nou al in leidt. Ja, het is eigenlijk rikkelijk betiet. Maar wat Elke straks al zei, van ja, zo'n wedstrijdcommissie die zei, ik van jongen, het is nogal wrakselje. De man hier op dat knobbelige wetter en waar die scoort on en waar. Dus die gaat gewoon zijn, het is mooi geweest. Prachtige wedstrijd. Het is goed zield. En dan mag je de finish er ook inlezen. Ja, Pieter, nog een keer helemaal omheen en weer naar beneden. Ja, dan wist ik al haast een jelle of verder. 20 Ja, minuten zeker. zeker. Dan win de eerste steeds maar om 4 uur om kwam. En de laatste 20 minuten later denk ik. Ze hebben nou, ondanks hebben ze nou toch een oren waai gekozen, de vensters. Naar de, ja, het wel slagje denk ik, ja. Nou, het is in ieder geval net een lange wedstrijd. Dat kunnen we wel melden denk ik. Maar ja, door hier stik al zijn, die zo'n ziet ze hier al zijn. Ik ben blij dat we morgen even snijden hebben. En daar rust. Ja, het is toch een heel scoort. Alle wedstrijden zijn zield. En je hebt toch alle dagen die spanning weer van dat er toch weer wat gebeuren moet. Het is net altijd te zeggen natuurlijk dat wanneer het dit waar is, dat je dan na je dat ziel een burger binnen. Ja, grauw onderwijs naar de finish. Zullen de laatste slag wel in gang wezen, denk ik. Dan wil ze hier toch zeggen dat de wie net in zo volle meer is. Hè? Ze hebben
Zuiver net in zijn volle gong meer. En binnen wat een speelbal van de goal van al. Daarvoor zullen we de finishlijn. Het rode boeike lezen. De Grausters hebben de lijn in zicht. En kunnen zich opmaatje voor hun tweede dagoverwinning. Op Grauw winnen ze in. En een precieze week later op het Iselmar bij Starum. Herheljen ze hun prestatie. En neem je mij, ik voor het eerst zoals het nou filter hinneluidt, de koppositie hoor in het klassement. Nog een scheepslengte. En dan Sjors Oudwest. Hier is het schot. Daar weer. De Grausters Handen krijgen omhoog. het schot en verzin je net in het scootje wat er nog achter vaart. Want dat zijn de dragsters die nog onderwijs binnen naar de onderste tonnen. Maar de Grausters winnen Joet de wedstrijd op Starum. En we zien daar alweer het boordje van de Omroep Friesland. Dat Gjalt en Geertje, nou die zullen wel graag wel even met de skipper praten willen. Maar het is er nog knobbelig wetter. Het is net zo makkelijk om dan even van u te... Hey, En is je- hier al de finish? Vlak achterom de Vinsters als tweede oer de lijn. En die winnen alweer aardig dicht bij de Grausters kropen. Maar voor eerst jouwt hun dat niks meer. Op het tweede plakje Sietse Brouwer, mooi het veen. Wat bin die dichtbij kwam. Dat hingen wij net in de gaten. Dat gatje zal iets worden weer. Nee, ze namen een hele hoge koers eigenlijk. Hè? Misschien is dat wel zeggen doen, maar je weet het net. Maar Het hier toch eigenlijk nog even een aanval op de koppositie geweest. ik denk dat het, wat nou komt, een heel spannend verhaal wordt. 3, 4 en 5. Want die winnen wel heel dicht bij elkaar. Wat eruit komt, daar ben ik wel benieuwd naar. Heel cruciaal waar ze zil dan hoe zij om die onderste tonnen komen. Ja. En hoe ze daaromheen draaien. En de gast dwars te nemen om misschien een andere koers te varen. Dat, Ja, want ik hierin kan ze nog weer een van de beide tonnen kiezen. ja, klopt. En is dan de slag vanuit de ene ton een gunstige naar die finishlijn. Of moet je ook correct die oren nemen. Ik denk dat nou zo met de Zuidwesthoek. Ik bedoel, die heeft toch, of ja, ik weet niet hoe het met die onderste skippen is, dat die tonnenheli kennen. Maar dan had die toch ook nog wel weer een mooi gatje maken als die zouden de finish invaren kennen. Als hij maar één keer helpt nou. Ja, klopt. De Zuidwesthoek weer ze krijgt die als te redden om de bovenste tonnen heen. En kan hij dan voor het eerst weer eens een keer op het podium. Ja, daar gaat er. Ja, als je die man die daar onder lezen, die zullen nou een slag wel maar, dat denk ik. Ja, onderwijs naar de finish voor Zuidwesthoeken. En daar is het schot. Een prachtige plak voor het Zuidwesthoeken op Thuiswetter. Daar zijn ze weer eens mee wezen. En wij wachten even af hoe de groep van een 5 skippen. Ja, daar hebben we de Lemsters al. Die ben toch ik mooi dichtbij kwam. Toch weer opscherpen. Die ben hè? toch weer wat opscherpen. Op een 4e plak. De Lemmer. Mooi Albert Visser. Moesten ze een oorloeren zielen en er zit schot op schot is het hier in het orenskip wat best dicht bij elkaar kan. Ja, toch Johannes 5e, joh. Ik vind dat heel knap. Ik ken net oorzezen. Het Lietse skipke, de Ja. zoen en wol. En kreeg gewoon Zuidwesthoeken de roer, dan dacht ik, oh ja, het. Ja, wij zullen hier de Huizenmezoedelijn gaan. Mooi daarachter de snitsers. En wacht je even op Geertje. Geertje, pistool! Die Grauw. bezieken Ja, ik ben bij in de Douwe wegen. Visser van Grauw te meesten. Stap nou aan Ik ben boord. op het scootje van Grauw. Alleen nog, ik ben naar het voordek dat dirigeert, want dat is veiliger voor u. Want ik kan je voorstellen, maar deze wind, dat het net zo makkelijk is om een skipper te interviewen. Wiel zat er nog aan het zeilen is. Dus daar moeten we even op wachten. Zodra het weer een rustiger vaarwetter binnen, dan kan ik even met Douwe praten. Nou, dan zullen we dat nog bij Snits. Gilliks, dat er natuurlijk op een fiets. Ja, daar gaat snits doorheen en vlak daarnaast Pieter Meter. En daarachter Jennewoord, wat zitten ze dicht bij elkaar. Dan zeg je, nou gaan we oorloren zield. En dan zit er maar eigenlijk zo weinig, nog geen skipslengte zit er tussen. Want daar hebben we nou ik jou het al. Ja, en Jenna Wout nou weer vlak bij elkaar al hier. Wat weer dat ik moeilijk voor die man om die keus te maken. Van, ze moesten allemaal naar die finishlijn. En beneden vanuit 12 verschillende boeien. Daar drachten Jeroen Pietersma
En dan gaan ze oordeloeren zield hast. En dan de jongens bij de scoorten. Ja, denkt erom, die vielen de boven Jerms. En de fokkenist moest ik net vieren. Want elke dikke vlaag toch ietsje die fok iepen. Want horst hem alleen maar strak en strak. Dan kan er een dikke wienvlaag in de fok. Die gooit dan die hele kop weer uit west. En dan mis je weer de hichte. Dus de fokkenisme het lieke goed dat skip sturen als dat die stuurman dat doet. Dat zou je misschien aan de buitenkant net. Maar die man die ha ontwratten geweest. We zien je nou oer de loeken erin naar Douwe Visser om hem even een reactie te vragen op deze wedstrijd. En dan zullen we zelfs even vragen wat hij vindt van het besluit van Langwaar. Als hij dat al weet. Want dat zou best eens Saverze kennen dat hij dat nog net weet. Douwe, ik mag die even beet houden, want door volk. Wat weet ik nog net? Ja, Langwaar heeft de wedstrijd verlitten en dat net meer mooi. Dat wist ik nog net. Dan ben je maar als je tollen. Wat voor reden? De formule. Oké. Heel jammer. Heel jammer. Ja, kerst het begrijpen? Zeg ik nou niks hoor. Respecteren wij. Mooie wedstrijd, Silt. Vanuit de start, varon en nooit bedriegen geweest. Nee, wij hier nog Simmeke zijn gehad samen. We zijn nog nooit eerst bij de Boppenboei geweest. Dat moet ik weer eens een Tontje, keer. Tammo, Je wordt Tontje. redelijk slagen. Redelijk? Hey, net zo beskieren. Super, super. Echt genieten. We hier een prachtige staat er beneden. Precies op tijd, vol gas. Hij roon goed. En direct mooi voor. Maar alle respect voor de jonge jongens van Heerenveen. Ik zag het hele seizoen al super. En je wordt ik geweldig zilt. Ja, en doe ik geweldig, Silt. Er stier een stevige wind, maar weer goed het wat? Weer maak je. Ja, nee, serieus. Wij hebben Heerenveen hier aan. Eén route op je zien. Toen gingen we nog te min druk. Dus toen hebben we de boel nog rommen. En jongens, we moeten die hechten hebben, hè? 3 sturen. Dus toen hebben we de boel nog wat holler zetten en toen ronden we weer verder. Dus nee, wij hier nog wel meer hebben. Jawel. Ja, je hebt hier nog wat meer herkennen dus. Jawel, ja, zo dit weer precies mooi. Maar we hier echt te min druk, 2 routen. Dus nee, een super tuigje. En dan even de route, een gate, een op-en-delbaan voor het eerst dit jaar. Hoe is dat bevallen? Ja, nou ja, het bevoel is prima, want hij wie voor wij hier mooi vrij. Voor de oren wie het lastiger, maar volgens mij wie het volle spannender. Want wat ik op het laatste plak nummer 3 tot om met zo'n, nou weer geweldig. En ik zie het wel vaker. Ja. Ik vind, als wij mijn oren boten en de Tomaten die zielt het WK en dat is alle stukken baan. Maar de 16 kwadraat, maar wij straks het NK zielen, zit volle meer in. Alleen nog hier maar die golven vond ik het gijpen net helemaal lekker. Maar eigenlijk voor puur het wedstrijdzielen, voor u, ben dit de mooiste baan. Mooi. Lokwezen met deze overwinning. Douwe Visser van Grauw. Dank u wel. Ja, dat wie het Douwe Visser van het Grauwster Scootje. Het is diplomatiek nog geen oordeel jouwt over wat er gebeurd is. Maar ja, als je dat even zo kort te jaren krijgen, is dat ik moeilijk om daar een mening over te hebben. Wij gaan even naar de binnenkomst van de scootjes en maak je even alvast het klassement op. Op het eerste plak, Juwet, bij Starum, de Grauwsters. Nummer 2, het Veen. 3, Starum. 4, de Lemmer. En 5, de Huzemers. Knap er weer bij. De Snitserpan sneek op Douwe Visser op het 6e plak. Zo'n Akrum. 8 Jennewoord. 9 Ljouwert. 10 Drachten. Alve de hele mannen. Toch weer oorzaken het woord zijn. Op het 12e plak. En de Langwaarders hebben het veld verlitten. Dan hebben we nog even onder voorbehoud. Want het moest even snel uitrekenen worden. Maar even een liets tussenstand in het klassement. Op het eerste plak staan nou de Grauwsters met 14,8 punten. Op het tweede plak binnen de Lemmer met 19 punten. Een lietskotje ertussen. De Akkermes ben je het ontroond van hun eerste plak en komen nou op 20,8 punten. Dat zit heel dicht op elkaar. Maar ik het Jereveen staat maar 12 punt achter op Akkerum. Die staan op 21 punten.
De Zuidwesthoeken, die hebben 22 punten. Nog maar 1 puntje erachter. Daar nog maar 18e punt achter. Dat zijn de Snitsers. En ik nog ontsluiting hebben de Huzemers met 26 punten. En de rest volgt letter op de zijde van Omroep Friesland. En wij kennen ze, Pieter en Agen, dat er toch een prachtige mooie dijschild is. Het is hier een schitterende dag om te zien en een gigantische spanning in het veld. Het is prachtig om daar naar te zien. Heel mooi wat ik Douwe van Grauw zei. Hij zei, wat een sportieve baan. Ja, een mooie baan om te zielen. Hulde aan de commissie, hulde aan de skippers die maar dit waren op het Wetterwest winnen. Wij gaan er voor eerst uit. En we binnen morgen even een rustdag. Op snij altieten. En Tiesdie is er ook nog een rustdag. En manje is het zielen bij wat zijn.